Muy buenos dias. Vandaag is november de 17e. Ik heb van zelf in de sneeuwbuiten. Ik heb gisteren al snel geschoven. En dat is nu half 5 morgens. Ding und tierisch slopen hier bij Strockland door de recht, want het niet naar de klok. De meeste tijd, dus besonders de winter. Dat wordt je al vast bij die staan en dan gaat je de zomer bij maandag ram op. Met overdreven hoop. Whatever han. Nu wil ik wat merken. Dat is barbecued, gebakte Hühnerflichten en sabor a mango. Dat is mango geschmack. Ik wil dat salsa nu door te merken. Als die mensen zeggen, met mango geschmack, Hühnerfleisch bakken, dat wordt ik geen smaken. Weet je wat, ik leer wat zeer geen smaken. En ik denk wat vreemder te proeven, wat fris is, wat niet schoof dan te hingen daaruit of wat immer. Zoveel mensen die gaan door hun leven. En dat leven dat gaat zo boezig en ik kijk eraan, oh Jan is gestorven, dat is oud geworden, dit en dat en ja, dat leven dat vliegt, was zo boezig daar. En dan neemt zich nergens niet de tijd om wat niet proeven, of wat niet proeven, of vielleicht tijd met de familie top zijn, of met de ouderen, of vrienden, of wat immer. En dan neemt zich niet de tijd. Zijn bloß am Obachsen so drauf, ik kan niet tijd. Dan moet tijd nemen. Er zijn meer mensen in dit leven, wat du aber niet oud wordt, die zeggen, ik wens ik had dit geproefd, mij dat leidt dat ik dat niet geproefd heb, ik wens ik had dit geproefd, veel meer als dat ze zeggen, mij dat het leidt dat ik dit er door een jaar gedaan heb. Zo, ik mocht met motor spreken, proefd wordt, dood wordt, dat leven is maar zo hastig daar. Dat ze dan dood worden is, wat proeven, tijd nemen voor vrienden, zoals ik al zei, met de familie, met de ouderen, de man of vrouw. Tijd neemt om eens wat proeven, wat immer je dan schijn gaat. En dat goede ding van alle woorden is, als niet meer zo bekend aan wat we mensen denken, waar zit dat post of waar zit dat, wat het toe posten, of waar zit het in de oor, dat is immer dood. Hoe we willen voor zorgen als wat God van ons denkt, niet mensen. We willen niet mensen zum Gefallen leven, we kunnen niet alle mensen zum Gefallen leven, so we hebben God zum Gefallen leven. Maar dan gaan we nu ook in wezen waar we dat salsa merken. En daar willen we die koolheid merken buiten. Als we maken snijden, maar wie wordt het te weten, de kool ableiden en dan willen we vlees bakken te middag, waar we zeer schijnend Hühnerfleisch aan zo. Want die Hühnerslachten en de vlichten, die worden niet zo weggesmeten en je brukt om zop te hebben. Ik heb me nu een skival gekocht am Stuur, aber viele merken zelfs Hühner groot, ik weet van hier maar. Die vlichten die top houden, wat je een herde aan een klampje, en ik heb het sogar Hühnerschenk gesproken. Dan deed hij met zo'n salsa aansmeren, ik wil je krak wiezen waar we dat doen, ik leer er wat schijns maken. Zo, en we gaan, proef mal wat nieuws, proef mal wat frisches. Niet bloß immer wat we gewaan zijn, ik wil maar dat niet, ik wens ik kom je dat ook willen, maar dood dat bloß mal. Okay, da wil ik je weten wat we brauchen om den Salsa merken von unser Hühnerfleisch. Hier haben wir ein Mango, die wir Geschmack abschneiden. Und hier haben wir ein Köffel Mangosaft, Jugo de Mango. Und hier haben wir 2 Etelepel grüner Zucker, 2 tablespoons brown sugar. Hier haben wir 2 Etelepel gerägerter Paprika, 2 tablespoons smoked paprika. En hier hebben we 1 eetlepel grovet salt, 1 tablespoon kosher salt. En hier hebben we 3/4 eetlepel dreigend sippelpulver, 1 tablespoon dried onion powder. En hier hebben we 1 theelepel cumin, 1 teaspoon cumin. Op Spanisch naast het comino. En hier haben wir dann 4 Köffel Tomato Paste, das ist ein bisschen sehr dickes Bacaljan, das meiste ist Ketchup. Ich wollte noch ein Bild wiesen davon, von dich Biluta. Und hier haben wir 14 Chesnick, wo dort noch viel merken. Und hier haben wir 3 Eetlepel Opel Erik, 3 tablespoons apple cider vinegar. So, nu wordt het alle toprieren en dan liquideren en blender en wordt het fijn melken. Ik moet het recept alle verdobbelen
En dan de half wil ik dan aankerken en dan ga ik dat eruit voor het nächste Mal. Oké, en dan wat we aan doen is dan doen we dat alle hierheen in een blender. Lijkt wel hoor. Zoals ik al zei, ik doe hier dubbel liter sap meer en dan wil ik de half aankerken en dan ga ik dat eruit voor het nächste Mal. Nu wil we dat hier alle nemen. En dan wil we dat zeer fijn maken en dan dat voor 10 minuten opkerken. En dan staat het eruit, wat ik wijzen. Nu kijk je mal. Nu staat het eruit. Zeer fijne kleren, zeer schmackend salsa. Nu willen we dat 10 minuten opkerken en dan staat het eruit. Voor onze heena-flichten, chicken wings. En voor zo'n mensen wordt het een beetje spicy gleichen. Ik heb hier rode peper. Daar wordt dan een halve theelepel rode peper maken. En wil je dat niet gleichen, dan laat je dat uit. Maar dan brandt het een klein beetje, dat is een klein beetje spicy, dan bitter een beetje. Nu heeft het 10 minuten gekerkt, check hem mal dat. Dat spratst zeer, dat moet je wel am groepen durchkerken. Wat er hand, nu is het eruit met een gläser en een kerken. Check hem mal dat. Hier hebben we 2 nate Gläser eingekerkt en daar hebben we nog genoeg van der middag merken. Zo, dat hebben we dan eruit, hebben we eingekerkt. Ik heb eerst een tijd dat frisch brokken. Je weet dat ik 2 saps op eenmaal. Oké, we hebben hier Pedro hier al 4 gemerkt. Waar we hier verder kloot merken en daar wel wie heena-flichten baken. Wel je weten, dat zijn de heena-flichten waar ik gekauft had. Am Stuur. Zo, nu gaan we daar rijden. Oké, wat ik dan nog eens wil doen is dan dat ik de vlechten een klein beetje met olive bepenselen. Dan kan ik met mijn hart verdrehen, waar die dan op baken. Door zo krijg je staat. Aan beide zijden. En dan dat smuts wordt al afbranden. En dit doen we niet alle dag. En als je wordt het liggen, dan doen we nog een klein beetje groven peper even. En dat is alles wat er brokt. En die durven niet. Maar ik leg allebei een beetje peper even. Zo, krijg je staat. Ja, en dat is dan daaruit om te verbrengen. Ja, nu hebben we hier smak uitgespreid. Nu willen we een beetje baken. Stek 4 voor 7 minuten eenzien, dan even draaien. En dan willen we dat saus, dat salsa er even. Nu wil ik je nog laten hier, wat ik dat heet, want het hier zo fijn baken, dat hartje mal. Oh, dat hier ziet er maar sehr schön. So, check mal, nu hebben we die van ungefähr een stuk 7 minuten gebakt en eenzien, dan hebben we die omgedraaid. En dan, wat we dan doen, is dan doen we dit zeer schöne salsa door even aan deze kant. En dan willen we die laten aan de andere zijde is nog een beetje baken, nog een stuk 5 minuten of 7 minuten. En dan willen we die omdraaien en dan willen we de andere zijde ook nog eenmaal bepenselen. Maar check mal dat. Power van die waarschijnlijk middag geven. Hörst mal. Fangt an sehr schön zu recken en Schmack zu lohnen. Hörst mal. Jetzt sich dort nicht nur schön schmecken. Na ja, dat is het tijd om die omdraaien. Oh ja, die zijn al goed. Fijn eruit. En dan eenmaal 5 minuten naar de andere zijde. Nu willen we die omdraaien, alle omdraaien. En dan willen we ook nog wat bepenselen. En dan eenmaal een paar minuten en dan zijn die eruit. Check mal. Nu zijn we eruit komen zum Abdaschen. Sehr schön. En van de schöne heina-flichten, da wir jetzt schon stremels, oder French Fries broden. Check mal dat. Oh ja, ja, die sehr schön knusprig broden. En daar willen we meer nog heen. Check mal. Dat war meine Mittagsschicht von der Set. Ich glaube, wat sehr schön schmecken. Chicken wings oder heina-flichten. Da mit Erdschockenstremels. En die kan hier nog Grünspie, Bacaljan, Salut oder wat immer je wil. Oder das bloß brocken ein bisschen zum Vereten. Das ist ein Appetizer.
Kijk mal dort. Dat wordt sehr schön schmecken. Nu willen we eten. Na ja, da willen we hier mal mehr noch eten. Zoals ik zei, willen we dankbaar zijn dat God maar een goed ons geweest is. God segnet uns, Gott erhaupt uns. Wir haben viele Troubles in der Welt, aber Gott hat uns versprochen, er wird immer mit uns sein. Und das Leben ist nicht leicht, und das ist auch nicht versprochen. Aber Gott hat gesagt, er wird mit uns sein. Was immer haben, nu wollen wir eten. Wir haben hier Flichten, Chicken Wings. Und da kann ich wissen, wo wir den ernähren und reiten und alles. En nu werden we die mond smaken. Aber das erste, dan moeten we trinken hier nog wel een beetje tevreden stellen. Oh, yes. Okay. Dat schreef, dat wil nog uit. Okay. Ja. Nu haben wir repariert. Nu wel wie. Dat smaken hier zijn de eerstgangsdremels. Kijk wat ze zout even. Ja, ik wil je één ding zeggen. Deze hebben we lekker gehad. Ook met dat gerekende paprika. Schmeckt sehr schön. Helemaal als ik dort voor de vingers erschwingen. En dort hebben we nog een beetje Farbdukt zum Fingers waschen, aber dann macht je de gardine zu mir en dan eet je. Ich glaube, die proben wir doch. Oh. Schmeckt bloß grünlich schön. Mir wird vertalt, wie ein Mann, der gleich doch das sei so eine Heena-Flichten, der starb sich den ganzen Müll nehmen. Na, fängt er die an zu besühen und beschnobern und begnieren. Und Salz ist ziemlich knirpst dran rührt. Da hat gespritzt und wer weiß nicht was alles so war. Den hat schon Geschmack. Und ich muss sagen, der schmeckt doch sehr schön. Der Mann, wo sich hier auch von der sehr willkommen fragen, man, hey, können Sie nicht schief, weil Heena-Flichten haben ist das von der. Dankeschön, guckt die mir noch ab.